Goedemorgen. Weer een grote vechtpartij in een asielzoekerscentrum, nu in Budel. Afgelopen weekend werd er een man mishandeld. Dat werd afgedaan als een incident, maar nu blijkt dat het ook al eerder raak was. Half november gingen 35 bewoners met elkaar op de vuist. Iemand trok zelfs een mes. Het gaat om een uit de hand gelopen ruzie tussen Eritreërs en Syriërs. Net als bij de vechtpartij van afgelopen woensdag in het AZC in Overloon. Volgens een betrouwbare bron is de vechtpartij in Budel niet een op zichzelf staand incident. Het COA zou maatregelen moeten nemen omdat de situatie uit de hand dreigt te lopen. Ja, verslaggever Jan Walen staat bij mij in de studio. Jan, weet je wat die oorzaak was van die ruzie? Nou, het lijkt dat er drank in het spel was. Er zijn asielzoekers die daar veel drinken, te veel soms, daardoor luidruchtig worden. Daar hebben anderen dan weer last van en dat zou de oorzaak zijn van de ruzie. En ook in die zin lijkt deze vechtpartij op de vechtpartij die er afgelopen week was in het AZC in Overloon. Ook daar leek het om drank te gaan en ook daar leek het te gaan om een veete tussen aan de ene kant Syriërs en aan de andere kant Eritreërs. Ja, je zou toch eigenlijk zeggen, pak hen die alcohol af? Nou, dat heeft de burgemeester van Overloon ook besloten. Die heeft besloten om een alcoholverbod af te kondigen. Ja, je zou denken, dat moet dan misschien in Budel ook gebeuren. Maar los daarvan kun je je afvragen, is het wel zo handig om mensen met zulke culturele achtergronden, Syriërs en Eritreërs, samen in één asielzoekerscentrum onder te brengen? Staatssecretaris Steven ziet dat probleem ook wel, maar zegt erbij, ja, er komen zoveel vluchtelingen dat ik gewoon moet kijken waar plek is en ik kan niet een keuze maken, kan ze beter daar neerzetten, maar daar. Ik moet gewoon zien waar ik mensen kwijt kan, maar misschien moet hij daar, nu het blijkt dat het niet om incidenten gaat, maar het veel vaker voorkomt, moet hij daar misschien toch nog eens naar kijken. Ja, wordt ongetwijfeld vervolgd. Dankjewel, Jan Walen.